Geert, goedemorgen. De meeste jongens van Heerenveen die hebben vakantie. Maar vakantie, dat zit er voor jou even net in, hè? Nee, nog net, nee. Nee, ik train nog even terug tot eind juni. En dan heb ik iets 2 weken vrij nog. Toch nog wel 2 weken. Ja, zeker. En hoe die tiert is Geert Arend Roda alle dagen in de sportskwallen om te herstellen van zijn blessure. Een blessure onder rechterknibbel. Om het herstel te stimuleren moet de knibbel vooral te rest komen. En dus is het programma wat Roda overwerkje maakt net al te zwier. Op het moment dat je hem te zwaar pakt, dan ga je toch te veel van de knie vragen. En met het oog op begin juli gaan ze verder onderzoeken doen. En dan kunnen we pas wat meer zeggen over het uiteindelijke trainingsdoel. Maar goed, er zitten een paar Olympische Spelen om te komen. Ja. Wil je een race in de klok? Ja, het is echt heel moeilijk te zeggen. Het is puur afhankelijk van wat er in juli uit het verder onderzoek komt. Ja, ik kan helemaal niks over zeggen. We gaan even waarom in de tiert. 8 mei, de thuiswedstrijd tegen NAC Breda in de play-offs. Het duel tussen Geert Arend Roda en Anthony Lulling. Het liep het vrij onschuldig, maar dit duel is wel de oorzaak van de blessure. De blessure die Roda nu al weken onder de kont houdt. Het liep wel onschuldig, maar er gebeurde wel degelijk wat. Ja. Dus verdraaide me heel erg en Lulling voelde nog goed in. Dus er gebeurde wel degelijk wat dat ik die knibbels ga blesseren. Ja, ben je dan ook emotioneel? Want ja, ik kan me voorstellen van, net weer de knibbel. Nou, dat valt wel op mij. Ik ben het al gewend. Dus ik ken het wel. Hè. Ja, maar heeft net het idee zo van, ja, weer net eens een keer de ankel of eens een keer iets oors? Ja, goed. Zo is het nog eenmaal. En een beetje pech natuurlijk. Nuchterheid troef bij Geert Arend Roda. Al zal het wel een race in de klok worden. Roda is kandidaat om terug boenscoach Foppe de Haan selecteerd te worden voor de Olympische Spelen. Maar dan moet de middenvelder al fit wezen vanzelfs. Als ik net fit ben, ja, dan denk ik net al. Nee, maar is het ultieme doel? Is het wel, hield hij de Olympische Spelen was het in de achterholle heeft? Nou ja, het zou wel heel mooi zijn natuurlijk om dat een keer mij te maken. En dat hoop ik natuurlijk wel. Heeft wel eens contact met Foppe de Haan? Nee, nog geen contact al, maar dat hoop ik dat het nog komt. Ja. Snel. Ja, want ik kan me voorstellen dat hij zo nou en dan de telefoon eens pakt. Zo van Geert, hoe liep het? Want hij hoort die natuurlijk ook in de gaten. Ja, denk het ik. Dat weet ik niet precies. Misschien bel ik hem wel even. Ja, en wat is dan deze? Nou, hoe de gang van zaken is. En hoe de stand is en hoe het ervoor staat. Dat is natuurlijk wel heel zo makkelijk. Als je toer Geert Arend Roda had, dan hij het al gauw oer de knibbel. Het jonge talent had het etiket blessuregevoelig op kregen. We gaan waarom naar de uitwedstrijd in Vitesse. En in die wedstrijd verdraait hij zijn knibbel en is Roda 2 weken uit de roulage. Maar we moeten net vergeten dat de jonge Matt Burgemer in zijn debuutseizoen toch nog 29 officiële wedstrijden spelen heeft. En dan is het misschien net eens zo vreemd dat je zo nou en dan blessures oprinnen. Alles is naar de trainingen meer naar de wedstrijd meer naar. De druk is volle grutter dan in de jeugd natuurlijk. Omdat je moest elke week echt presteren. Waardoor ze stichting om en ijst, bewijs van spreken. En dat komt er natuurlijk ook wel in bij. Ja, is het misschien niks van, als een lietse blessure dan vielst wat, dan zit er correct bij. Dan zit net gauw naar de trainer stappen zo van de trainer, ja, ik viel me net zo helemaal lekker. Zit mij er maar nooit. Ik bedoel, er was graag voetballen. Ja, zeker. En daar heb ik karakter ook wel voor om dan gewoon terug te voetballen. Ja. Aan de andere kant moet je soms ook slim wezen. En als het wist dat er gevolgen aan kunnen wezen, dan zoek ik wel even rustig aan. Maar ja. Is dit seizoen misschien net alle keren wel even slim geweest? Dat weet ik niet. Nou ja, dat zou ik kennen. Op 23 juli maakt Foppe de Haan de definitieve selectie van Peking bekendmaken bij het Internationaal Olympisch Comité. En als het dan Geert Arend Roda leidt, dan staat hij op die lijst. Elk team kan een speler als mij wel gebruiken, denk ik. Die sowieso volle 100% vergiet. En zeker fysiek wel een stintje bij kan dragen. En voetballend ik zeker net onderdog dan Noorden, denk ik. Ik heb wel de best van het zelfvertrouwen. Ik viel me goed, ja.